De cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve. Steeds meer mensen wonen in de stad. Wat gebeurt er met het platteland? Bekijk het in de Noorderlicht fotomanifestatie tot en met 31 oktober in het Fries Museum in Leeuwarden. Kijk voor meer informatie op www.noorderlicht.com. Kom maar Ernest, kom. Verder voordraden. Oh! Sjog op avoek.nl voor een cursus Friesk die bij jou past. Op 11 september 2010 organiseren de Friese molenaars en moleneigenaren de 12e Friese Molendag. Kijk voor een overzicht van de deelnemende molens en openingstijden op friesemolendagen.nl. De Friese molenaars verwelkomen u van harte op de Friese molens. Een maand lang lezen, jerren, sissen, vielen, roeken en preeuwen hoe riek dat uw staal is. Van 3 september en 3 oktober trog heel Friesland hinnen de mannen van het Frieske Boek. Sjog op mannenvanhetfrieskeboek.nl. Open Monumentendag. Kom zaterdag gluren in Gloppen, stegen en binnenterreinen van Leeuwarden. De route begint op de Willemerdijk. Ga een dag terug in de tijd tijdens het riddertoernooi in Middeleeuws Sneek op zaterdag 18 september vanaf 12 uur. Lees meer op snekersimmer.nl. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve.